Wil jij meer Nederlands klinken? Maak dan niet deze fouten. Hallo allemaal, Dutchies to be. Let's talk about common mistakes today that you really should avoid. Dus laten we vandaag praten over veel voorkomende fouten die jullie echt moeten voorkomen. And of course this video is going to be in Dutch. Deze video is in het Nederlands, ook vandaag. So, if you are a beginner or if when I speak in Dutch it's a little bit too fast for you and you want to have some help, then you can activate the subtitles in the YouTube settings or you can adjust the video speed. Vandaag presenteer ik 4 soorten foutjes die ik veel studenten vaak hoor maken. En dat komt onder de invloed van het Engels. Het Nederlands ligt dicht bij het Engels. En soms zijn sommige woorden hetzelfde. Maar soms zijn het false friends. Of als je letterlijk iets vertaalt, klinkt het heel raar in het Nederlands. Of het kan gewoon niet. Dus daarom vandaag 4 van dit soort foutjes die veel voorkomen. En laat me ook weten in de reacties of jij wel eens 1 of meer van deze foutjes maakte. Want na vandaag maak jij ze natuurlijk niet meer. De eerste is willen in plaats van zullen. Oh sorry, ik onderbreek jullie even. Ik heb namelijk een cheat sheet gemaakt met de meest gemaakte foutjes door studenten die Nederlands leren. Dus wil je deze cheat sheet hebben? Check dan de link in de beschrijving. In het Nederlands hebben we 5 modale werkwoorden, namelijk kunnen, mogen, moeten, willen en zullen. En die kun je vertalen in het Engels naar can, may, must of have to, want en will or shall. Nu zie je al dat wij dus willen hebben en in het Engels heb je ook will. Maar ze betekenen dus niet hetzelfde. Het Nederlandse willen is in het Engels want. En het Engelse willen is in het Nederlands zullen. Toch mixen veel studenten willen en will en gebruiken ze willen wanneer ze eigenlijk zullen moeten gebruiken. Bijvoorbeeld als je in het Engels zegt it will rain tomorrow, dan vertalen sommige studenten dit naar het wil morgen regenen. Maar nee, dat is niet goed. Hier gebruiken we dus zullen, want het gaat over iets in de toekomst. Het gaat niet over een wens. Het wil morgen regenen. Het kan geen wens zijn. Niemand wenst dit. Nee, het zegt iets over de toekomst en daarvoor gebruiken wij zullen. Het zal morgen regenen. Een ander voorbeeld. I will help you with your homework. Veel studenten vertalen dit naar ik wil je met je huiswerk helpen. Nou, dankjewel. Leuk dat dit jouw wens is om mij met mijn huiswerk te helpen. Ik wil jou met jouw huiswerk helpen. Betekent ik wens jou te helpen. Maar I will help you with your homework. Dat is eigenlijk een belofte, niet een wens. En een belofte doe je met zullen. Dus ik zal je met je huiswerk helpen. Dus het Nederlandse willen is niet hetzelfde als will in het Engels. En als jij toch soms dit foutje maakt en je wilt toch een beetje meer hierover leren en hiermee oefenen, kijk dan deze video. Het tweede foutje dat vaak gemaakt wordt onder invloed van het Engels, maar trouwens veel Nederlanders maken ook dit foutje, dus het kan ook zijn dat je het van Nederlanders hoort en het overneemt. Maar dat is een vergelijking waarbij je iets zegt en dan zet dan mij, dan jou, dan hem, dan haar, dan ons, etc. Nou, wat bedoel ik hiermee? We beginnen met 3 zinnen in het Engels. En eigenlijk zijn deze ook grammaticaal incorrect in het Engels, maar het wordt meer getolereerd in het Engels, dus heel veel mensen gebruiken het zo en vinden dat prima. Bijvoorbeeld, that guy is taller than me. She is smarter than him.
They are richer than us. Dus than me, than him, than us. Dit zijn voorbeelden. Nou, veel studenten die dit in het Nederlands willen zeggen, vertalen dit letterlijk naar: die jongen is langer dan mij. Zij is slimmer dan hem. Zij zijn rijker dan ons. Ja, nou, waarom is dit grammaticaal gezien fout? En waarom is het ook in het Engels fout? Ook al wordt het daar meer getolereerd. Dat is omdat je twee dingen of mensen met elkaar vergelijkt. En eigenlijk heb je dan twee onderwerpen in de zin. En de voornaamwoorden die we hebben gebruikt in het Engels en in het Nederlands zijn niet de voornaamwoorden voor het onderwerp van de zin, maar voor het leidend voorwerp of voor het meewerkend voorwerp. Dus daarom is het niet goed. En hoe weet je nou dat dit eigenlijk twee onderwerpen moeten zijn? Dat is omdat achter het tweede voornaamwoord, wat staat achter dan, daar kun je opnieuw een werkwoord plaatsen dat in de persoonsvorm staat. De persoonsvorm vervoegt dus. Dus in het Engels zou dat zijn: that guy is taller than I am. Or she is smarter than he is. And they are richer than we are. Je kan niet zeggen they are richer than us are. That guy is taller than me am. Of she is smarter than him is. No, it doesn't make sense. Dat slaat nergens op. Dus zo weet je dat het dus eigenlijk in het Engels ook niet goed is. En dus ook niet in het Nederlands. En in het Nederlands is het echt pijnlijk aan mijn oren. Dus wat zijn de goede zinnen? Die jongen is langer dan ik ben. Die jongen is langer dan ik. Zij is slimmer dan hij is. Zij is slimmer dan hij. Of zij zijn rijker dan wij zijn. Zij zijn rijker dan wij. Ja, ik heb ook dit een keer al besproken in een video die ik heb gemaakt met de meest voorkomende fouten die Nederlanders maken. Waar je dus op moet letten dat je die niet kopieert. Dat is deze video. Kijk die video als je daar nog meer over wilt leren. Of als je meer wilt leren over dingen vergelijken met elkaar. Dat heet ook wel de comparatief. Kijk dan deze video. Die gaat over de comparatief. Nummer 3, dat zijn problemen met de meervoudsvorm. Hieronder vallen twee soort foutjes. De eerste is dat voor sommige woorden in het Engels een meervoudsvorm wordt gebruikt en in het Nederlands niet. Maar omdat mensen denken dat je het letterlijk vertaalt van het Engels naar het Nederlands, gebruiken ze in het Nederlands ook een meervoudsvorm. Een voorbeeld is bijvoorbeeld voor dit ding. In het Engels noem je dit glasses, want het heeft twee glazen. Glasses. Een ander voorbeeld is dit ding. Dit heet in het Engels pants, or trousers, or leggings. Want je hebt ook twee dingen. Twee van die pijpen. Dus als ik deze opzet, dan zeg je in het Engels I'm wearing glasses. En ik heb ook zo'n ding aan. Dus dan zeg ik I'm wearing pants. I'm wearing trousers. I'm wearing leggings. En wat er gebeurt voor veel studenten, die zeggen in het Nederlands als ze dit op hebben: ik draag brillen. Maar ik draag brillen is eigenlijk dit. Of misschien zelfs dit. Ik draag 3 brillen. Of ze zeggen voor I'm wearing pants: ik draag broeken. Ik draag leggings. Maar ik draag broeken en ik draag leggings betekent dat je 2 of meer van deze dingen aan hebt. Niet maar 1. En ik heb meestal maar 1 van deze aan. Dus dan zeg ik draag een broek. Of ik draag een legging. En ik draag een bril. Dit is mijn bril waarmee ik altijd achter mijn computer zit.
Blue Blockers werkt supergoed. Ik slaap veel beter sinds ik deze gebruik. En ik heb minder hoofdpijn. Daarnaast is er nog iets waarbij er soms een meervoudsvorm is voor iets van een hoeveelheid. En in het Engels gebruik je dan ook de meervoudsvorm van het woord, van het zelfstandige naamwoord, maar in het Nederlands niet, of niet altijd in elk geval. Wat bedoel ik? 3 zinnen in het Engels. The man weighs 160 pounds, or 73 kilos, more or less. Zin 2. The coffee costs €3.50. En nummer 3. I drink 2 liters of water a day. Nou, hoe studenten dit vaak vertalen is: de man weegt 160 ponden. Hij weegt 73 kilo's. Nee, dit is niet goed. De koffie kost €3,50. Nee, is ook niet goed. Of ik drink 2 liters water per dag. Dat is ook niet goed. Als er een getal voor deze woorden staan die dus een hoeveelheid uitdrukken, dan gebruiken we geen meervoudsvorm. Dan gebruiken we in het Nederlands gewoon de enkelvoudsvorm. Dus de man weegt 160 pond of 73 kilo. De koffie kost €3,50. En ik drink 2 liter water per dag. Nou, dit zijn 3 voorbeelden van zelfstandige naamwoorden die dus refereren aan een hoeveelheid of een maat. Dit geldt ook voor andere zelfstandige naamwoorden. Meter, kilometer, ik weet het niet, allemaal uit mijn hoofd. Als er dus een getal voor staat, of als er een vraagwoord voor staat die vraagt naar een hoeveelheid. Bijvoorbeeld, hoeveel pond of hoeveel kilo weeg je? Hoeveel euro kost de koffie? En hoeveel liter water drink jij per dag? Dus ook hier is geen meervoudsvorm. Maar als er geen getal voor staat, of bijna altijd als er geen getal voor staat en geen vraagnaamwoord, dan gebruiken we wel de meervoudsvorm. Die man weegt heel wat kilo's. Alle prijzen zijn in euro's. Dat bedrijf verbruikt liters water per dag. En de laatste is woordjes zoals mijzelf, jezelf, hemzelf, onszelf. Dat soort woordjes versus zelf. Nou, in het Engels gebruik je heel vaak woordjes zoals myself, yourself, ourselves, bla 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 bla, themselves, dit soort woordjes. 3 voorbeelden hiermee zijn: I can do it myself. You can judge that for yourself. Can he do that by himself? En veel mensen vertalen dit soort dingen letterlijk naar: ik kan het mijzelf. Of ik kan het mijzelf doen. Je kunt dat jezelf beoordelen. Kan hij dat hemzelf doen? Maar nee, we gebruiken eigenlijk bijna nooit in het Nederlands deze persoonlijke voornaamwoorden. Die gebruiken we alleen als we echt specifiek verwijzen naar de persoon, dus naar jezelf. Bijvoorbeeld, ik vermaak mezelf. Of ken jij jezelf goed? So I am entertaining myself as a person. I'm entertaining myself. Or do you know yourself? Hier is het een persoonlijk voornaamwoord. Maar in de meeste zinnen wordt het gebruikt als een aanwijzend voornaamwoord. En dan gebruiken we alleen zelf in het Nederlands. Dus de zinnen van net zijn dan: ik kan het zelf. Of ik kan het zelf doen. Je kunt dat zelf beoordelen. Kan hij dat zelf doen? Of kan hij dat zelf? Ik ga hier nu niet verder op in, want dan wordt het een heel uitgebreide video. Onthoud in elk geval goed dat meestal iets dus als aanwijzend voornaamwoord wordt gebruikt. En dan gebruik je altijd zelf. Dit waren de 4 veel voorkomende foutjes van vandaag. Herkende je ze? Maakte je 1 of meer van dit soort foutjes? Deel het met ons in de reacties en doe dat dus niet meer vanaf nu.
Als je meer wilt oefenen met 1 of meer van deze onderwerpen, check dan de beschrijving, want daarin staan de links naar de video's die ik heb genoemd, waarin je dus nog meer kan leren. En in de beschrijving staat ook een link naar mijn online school, want daar bied ik nu 5 cursussen aan en ook een pakket waarin meerdere cursussen zijn opgenomen. Dus als je beginner of intermediate of higher intermediate bent en je wilt jouw Nederlands verbeteren met mij, check dan de link in de beschrijving. Als je nog niet was geabonneerd op mijn kanaal, maar je vond deze video leuk en je wilt meer Nederlands met mij leren, dan kun je je nu abonneren. En als je de video leuk vond, geef hem dan een like. Daarmee help je mij enorm. Ik wens jullie allemaal een super mooie dag en ik zie jullie heel snel in de volgende video. Doei!